Hoe doet hij dit? Middelste stand. Is het nou een beetje aan het is een cirkel aardig of zoiets. Dat komt er niet uit. Wat valt die naar beneden? Ja, maar dat komt vanzelf wel hoor. Nou, dan rolt het een beetje over elkaar heen. Dat maakt het maar weg Dit van. wordt al een lang filmpje, maar dat weet ik niet. Ja, dat weet ik toch? Ik heb niet het idee dat het nog zo hard op beneden komt. Ja, Ja. Ja, dan gaat het weer, dan gaat het weer. Ja. Print er nog maar een paar bij, Mark. Oh, ik weet niet hoeveel pijn er nou zit, maar het schiet hard op dit. kom op. Ja. Maar nou moet het stagneert het waarschijnlijk weer daar. Ja, nou we gaan het eerst weer opopenen. Ik vind dat wel niet aan. Bak weg!